Dit was het NOS Journaal. In de Eter 106.8 en op de kabel 104.1 Radio Hogeveen. Het volgende programma is een herhaling. In de Eter 106.8 en op de kabel 104.1 Radio everyone. He's coming through the doors. Brilliant! He didn't even open them! He's here! Dat was Arjan Venema met Hallo Hallo. Mijn naam is Roy en dit is Chaos Radio. En vanavond hebben wij een gast. En die gast die gaat zich nu voorstellen. Hallo, ik ben Alexander van Netten van Hogeveen Online. Tenminste, dat is een beetje ook waarom ik hier zit. En ja, dat vind ik bijzonder leuk. Ja, ik noem je van harte welkom.
Dankjewel. Het is een keer wat anders dan een artiest, maar ja, wel net zo leuk. Nou, schrijven is ook een beetje artiest zijn, hoor. Ik bedoel, dan moet je ook een beetje creatief met dingen om kunnen gaan. Tenminste, in sommige soorten wel. Nou, kijk, daar gaan we vanavond natuurlijk goed achterkomen. Frank is er helaas vanavond niet bij. Frank die heeft een hele leuke voetbalwedstrijd gehad. Zit nog op de boot, hoorde ik een paar weken geleden. Ja, want ik, volgens mij was hij alweer in Hoogeveen. Maar helemaal zeker weet ik het nog niet. Maar Frank die was vorige week ook een beetje ziek. Dus, nou ja, goed. Als hij nog steeds ziek is, dan vanuit de beterschap natuurlijk Frank. Ja, dat gunnen we hem van harte. En op dit moment gaat Twitter gaat ook flink los vanwege jouw komst in de studio. Ik hoop dat het positief is. Ja, nee. Het gaat echt positief, want de meeste mensen zitten toch van Goedenavond Hoogeveen, wat op donderdagavond is. Die retweeten al. Jullie zijn druk aan het tweeten. Ik heb een Nicole van Eijk. Ja, die heb ik ook binnen. Dat is veel succes bij Chaos Radio. Nicole, bedankt natuurlijk. Ja. Marga Zwiggelaar zag ik voorbij komen. Ja, en die zit dus bij Goedenavond Hoogeveen. Ja, en die zit ook weer bij de Olderlu. Kijk. Van Tolgevenen. Ja. En zo kom je wel eens wat mensen tegen zo in de journalistiek. Ja, dus en onze kokje, die John Harold, die heeft ook al geretweet. En die tweet wij, dat tweeten wij een heel wat af zo. Ja, het gaat lekker zo. Het begint goed. En wachten wat de rest doet. Nou, gaat vast gezellig worden. Dus, maar wij gaan door naar muziek. En dan hoor je straks nog meer van Alexander. En dan gaan we kijken wat de persfotograaf die erbij zit ook nog wat kan laten zeggen. Ja, hij kan zelfs Drents, hè? Dat kan ik niet. Oh. Vind je beter dat ik het in Drents doe? Of gewoon in het Hoogeveens? Oh nee, dat kan niet. Dat is Drents. Doe maar gewoon Nederlands. Is voor mij wat makkelijker. Voor Alexander ook. Dat scheelt weer. Nou, dan doen we dat. Nou, we gaan eerst door naar muziek.
Destroyed Galaxy Tours met Heart Attack. Ja, ik weet dat dit een van Frank's favorieten is. Dus ik had zoiets van, dat gaan we dus ook even draaien. Je wordt er wel vrolijk van. Ja, ja, ik probeer zoveel mogelijk met mijn muziek een bepaald gevoel bij mensen op te wekken. Dus, nou, dat doe je dan goed. In elk geval tot nu toe wel. Ja, dat gaat lekker tot nu toe. Dus, dat zometeen met mijn liedjes ook gaat lukken. Oh, dat vast wel. Denk het wel. Ja, nee, meestal doe ik het tweede uur, doe ik dan de muziek van de gasten. En dan... ja, dan heb je eigenlijk een uur de tijd eigenlijk om dat helemaal vol te praten. En met René kwamen we er al achter dat het echt de knipper. Want René die praat aan één stuk door. Ik weet het, zoals hij altijd zegt, de fotograaf dus die naast me zit. Ja. Die kan klompen vol praten. Dat zeg je verkeerd, Alexander. Een klompen vol. Je kunt wel leuren als je geen trend bent. Mooi, we houden het gewoon op Nederlands dus. Dat is wel heel duidelijk zo. Ja, nou, ik heb het net idem dito hoor. Ik ben ook geen trend. Dus ik wil dat ook graag... Bij deze is wel houden. Ik beloof je dat ik het netjes vanavond in het Nederlands zal doen. Oh, kijk, hij kan het wel. Ik kan al naar huis, heb ik wel het idee. Hij geniet ervan. Ik heb al een beetje de verhalen over de goede man gehoord, dus... Hij is bekend in Hogeveen. Bekender nog dan ik trouwens. Ja, ja, ik denk ook nog wel bekender dan mij. Ja. Ik woon er al 50 jaar. Ben je al zo oud? 51. Nou. Goed, voordat we depressief gaan worden. Dat had ik hem niet gegeven. Dat moet ik eerlijk nageven. Complimenten. Dank je. Maar Alexander, even. Want ja, jij bent een heel indrukwekkend mannetje. Even wachten, hij suist een beetje. Ja, zet Henk maar even uit gewoon. Dus nee, maar ik heb al een beetje proberen informatie over jou te vinden. Is moeilijk. Want ja... Echt op Twitter kun je wat vinden. Dat staat er bij jouw koptekst wat je een beetje allemaal doet. Maar verder is er eigenlijk weinig op internet te vinden. Ja, tenzij je natuurlijk op Hogeveen Online kijkt. Want daar staan bijvoorbeeld Babbelen Goegies. Ja. Mijn eigen column, waar ik toch echt heel veel van mezelf laat zien. Mm-hmm. Daarvoor heb ik inderdaad altijd gezorgd, bewust, dat ik niet al te veel op het internet te vinden was. Oké. Okay. Dat lukt nu niet meer. Nee, dat is eigenlijk een beetje hetzelfde als wat ik eigenlijk doe. Want als mijn naam in toets, dan komt er ook niet veel tevoorschijn. Dus maar dat, ja, het is net wat de mensen graag zelf willen, denk ik. Ja, maar op dit moment is het natuurlijk zo, als je het internet hebt... er is zoveel nieuws over zoveel mensen te vinden... en iedereen gooit echt werkelijk alles op het internet. Ja. Ja, op een gegeven moment, het blijft wel staan. En het wordt... opgeslagen in Google en andere zoekmachines. Mm-hmm. Zelfs als je het zelf allemaal van je eigen website of je blogs enzovoort weggooit, ja, blijft het wel staan. En daar ben ik me wel heel bewust voor. Mm-hmm. Van. Maar ja, in dit werk ontkom je niet of nauwelijks aan het feit dat je af en toe je naam valt. Ja, ja, nou, zeker jij. Want ja, je bent Hogeveen Online. Ben je heel fanatiek mee? Ja, klopt. Je bent nog met andere dingen heel fanatiek, maar ik heb gelezen Vitesse 63. Vitesse 63, voetbalclub Jut Kuka. Ik woon in Kuka. Okay. Daar sta ik wel eens achter de bar tegenwoordig, wat minder dan in het verleden. Maar zo af en toe dan geef ik tegenwoordig ook wat advies op het gebied van communicatie. En ja, waarom zou je zeggen? Maar het lijkt me duidelijk. Ja, nee, maar verder nog. Ik voetbal zelf niet, hoor. Niet? Nee. Nee, oké. Okay. Ooit gevoetbald dan? Helemaal niet. Helemaal niet? Nee, ik ben niet zo'n sportman. Schaatsen vond ik leuk. Maar de laatste jaren ben ik niet zo van sporten. Oké, okay. En de Ronde van Drenthe? Ja, de Ronde van Drenthe, dat vind ik natuurlijk helemaal geweldig. Ik bedoel, daar rijden we voorop of achteraan, één van beide. Ja. Maar dat doen we wel in een auto. Ja. Jeroen, bedankt alvast. Maar ik vind dat wel ontzettend mooi om te doen. We hebben vorig jaar de Cascade Run gedaan, de Ronde van Hogeveen. Dat was net de eerste week dat we draaiden. En dat was echt vol erop, 4 dagen lang, 15, 16 uur op een dag. En gaan met die banaan. Ja, want ik had iets meegekregen van de Cascade Run. Jullie hadden aan de finish gestaan met ongeveer 4, 5 fotografen. Nee, dat waren wij niet. Dat waren onze collega's. Okay. Wij hebben daar gestaan met twee fotografen. Okay. Ik maak zelf ook foto's, dus ik stond er en Henk stond er foto's te maken. We hebben wel heel veel fotografen. Ja. De Ronde van Drenthe vorig jaar hebben we met 4, 5 fotografen wel gedaan. Mm-hmm. Maar dan moet je zo voorstellen dat er één bij de finish staat hier. Ja. De andere op de Vanberg. Eentje bij de kasseien. Zodat je het werk een beetje verspreidt. Okay. Het is natuurlijk 3 dagen achter elkaar, dus de fotografen verdeelden dat onderling ook nog een beetje. Ja, oh, dat is wel lekker.
Dus ik zit zo een beetje, ja, omdat je zo weinig informatie over jou kunt vinden, probeer ik je dus nou een beetje te triggeren. Kijken wat er nog meer uitkomt. Nou, laat ik het zo zeggen. Radio Hogeveen was vroeger de LOH. Ja. Lokale Omroep Hogeveen. Ja, en... zo is het eigenlijk nu nog. Maar het gaat gewoon onder de subtitel van Radio Hogeveen. En daar heb ik nog wel gepresenteerd vroeger. Zat ik, dat was toen nog in het ziekenhuis bij HZBO. Ja. En deed ik een programma voor HZBO en een programma voor de lokale omroep. Oké. En ja, toen ging ik journalistiek studeren in Kampen. En toen was het over in Hogeveen, want dat was niet meer te combineren. Ja, nee, dat ken ik. Dat soort tafereelen ken ik ook goed. Dat was de reden voor mij dat ik vroeger stopte bij de radio en nu eigenlijk weer ben begonnen. Alleen maar leuk, toch? Ja, ja, het blijft toch trekken op een of andere manier. Ja, het leuke is dat we nu dankzij Twitter in elk geval weten dat een paar mensen ons in elk geval beluisteren. Ja. Want ik zat vroeger echt wel eens in de studio, zeker bij HZBO zo van, nou, er liggen maximaal 500 mensen in het ziekenhuis. Hoeveel luisteren er eigenlijk naar alle noeste arbeid die je op zo'n dag doet? Ja, dat is, want Frank die begrijpt het dan ook niet. Want ik ben echt gek op volgers. Hoe meer volgers ik heb, hoe beter het voor mij is. Nou, ik zie al dat er flink getweet wordt. Ja. En dat is alleen maar mooi, want nu heb je wat veel meer interactiviteit dan in het verleden natuurlijk. Ja. En vandaar dat wij ook alvast even een paar dingetjes op de website hebben gezet over vanavond. Ja. En dat wij dat ook allemaal tweeten. Ik heb je computer kunnen openen en daar mijn eigen Hogeveen Online tweet, zodat ik dat ook een beetje kan volgen. Ja, ze zijn niet zo heel erg snel, onze computers. Daar zijn we zelf al achter gekomen. Dus, maar, ja... Misschien... Twitteren na de uitzending gewoon verder. Ja, oh, ik heb wel eens gehad, want dan zat Frank daar, in, waar jij nu zit. En dan was Frank was aan het twitteren, en dan wou ik twitteren, en dan kon het niet eens. Nee, oké, dan zal ik me rustig houden. Maar om met Frank te spreken, wie zit er nou eigenlijk in het aquarium? Want... Ja. Daar ben ik nou ook niet uit. Nee, jij zit nu in het aquarium. Nou, Henk, wat vind jij ervan? Want volgens mij zit hij in het aquarium. Ik zeg niks, ik hou me neutraal, hè? Oké, okay. Ja, nou nee, dat is waar we afgesproken. Ja, maar voor de luisteraars, het gebeurt vaak dat hier s'avonds laat als wij de uitzending doen, dan komen hier nog auto's langs en dan is tuurt, en dan zien ze mij wel de hand opsteken, maar Frank nooit. Maar Frank zie je niet. Vandaar dat Frank altijd zo verdrietig is. Nee, nou snap ik dat. Dan geef je me mee, je hoort me wel, maar je ziet me niet. Ja, dat probeert Frank ook altijd wel een beetje er zo in te stemmen. Maar Frank heeft een heleboel volgers op dit moment al. Dat merk ik ook ondanks het programma. Maar als we samen het programma doen, we hebben een paar vaste luisteraars. En die komen ook elke week, laten zich wel even horen. Maar die twitteren ondertussen al zelf met Frank. En dus dat is wel leuk. Dan laten ze mij erbuiten en dan gaan ze rechtstreeks met Frank. Ja, zo'n beetje wat ik laatst een keertje een avondje met je heb gedaan. Ja. Toen ging het over carnaval en turfgat, geloof ik. Oh ja, ja. Ja, dus Frank is niet zo heel erg denderend met carnaval. Maar ja, ik ben ermee opgegroeid. Koning, maar onze fotograaf had er toevallig foto's gemaakt. Dus ja, dan leer je weer wat. Ja. Ja, ik heb veel foto's voorbij zien komen van Kilroy, Nieuwsbouwer, dat soort sites allemaal. Die hadden veel foto's. Dus dat is altijd wel leuk om te zien. Absoluut. Ja. Volgende keer ook even bij ons kijken, want wij hebben ook altijd een heleboel foto's. Ja, ik heb ze dit keer niet gezien, maar er zijn zoveel dingen die ik allemaal af moet checken op internet als het ware. Want ik heb het er best nog wel druk mee. En zeker omdat je dan met werk en alles zit en kleine kinderen. Dus veel tijd heb je niet om achter internet te zitten. Nee, maar heel veel mensen denken ook, zo'n radioprogrammaatje, dat maak je even. Een stukje schrijven, dat doe je zomaar even. Ja. Maar ze vergeten heel vaak dat voor 2 uurtjes uitzendingen of een artikeltje, dat er 2 uur op locatie is. En zo af en toe ook gewoon 2 uur of zelfs 3 uur verwerking daarna nog. Ja. En ja. Dat zien mensen er niet aan af, maar het is wel zo. Nee, ik ben zo op een maandagavond, zoals ik hier nu doe, ben ik al 2 uur van tevoren ben ik al bezig. En dat gaat nog door tot vannacht 1 uur. Voordat ik eindelijk tot rust ben gekomen en dat ik echt kan zeggen van ik ga slapen. Ja, dus, goed, voor je idee dan, nou, 4 dagen ronde van Drenthe. Ja. Betekent 's ochtends om 9 uur paraat. Naar de locatie toe, door gaan praten van wat ga je die dag doen, waar ga je staan, hoe ga je daar komen. Nou, nu is een Audi A6, ja. Vind ik echt stoer. Maar, je mag er niet in roken trouwens, dat weet ik uit informatie. Goed, nou, dan stoppen we af en toe wel even. Rijden we voor de koers uit, stoppen we even, sigarettenpauze. Maar je bent dan echt gewoon een hele dag op locatie. Hoort ook een heleboel wachten bij. Mm-hmm. Ik bedoel, want je weet misschien uit ervaring wel, als je ergens langs de kant staat en er komt zo'n wielenkoers langs. Je staat een uur te wachten, het is... Oh, dat was het alweer. Ja, gauw doorrijden. Nou goed, dat maken wij dus een aantal keren op een dag mee. Nou, dan moet je zorgen dat je op tijd bij de finish bent.
Maar wil je de vrouwenfinish hebben en de mannenfinish? Want er zijn twee dagen dat er zowel vrouwen als mannen finishen. En de vrouwen zijn altijd eerder. Ja. Tenminste, die moeten eerder. Dan is het dus zo van, dan sta je er gewoon weer een uur te wachten. En dan sta je een beetje met andere journalisten te praten en te roken natuurlijk. Ja. En vooral veel te praten, te hangen. En op een gegeven moment denk je van, nou, ik ga naar huis toe. Maar nee, daar komen de mannen eraan. Maar dan heb je foto's van de finish, dan ga je naar huis. Maar Henk die houdt nog altijd van foto's maken. En trouwens, de andere fotografen, Jan en noem ze allemaal maar op, die houden ook van foto's maken. Dus ik krijg van meerdere kanten foto's binnen. Die moet je nog eventjes allemaal gaan selecteren. En op een gegeven moment heb je zo, als je s'avonds om 1:10 bijna klaar bent van, weet je wat, ik gooi gewoon alles de website op. Dan kijken mensen zelf maar welke foto waar staan. Want ja, je hebt gewoon heel veel materiaal. Ja. Maar dan ben je dus wel een dag bezig van 9:00 tot 11:00 en dan val je echt moe in bed. En dat dan 4 dagen achter elkaar. En dan kijk je eigenlijk na 4 dagen even nog zo terug van, oeh, hoop werk. Maar wel een hoop lol gehad. Dus je hebt volgende week, heb jij een hele week vakantie als het ware? Gaan we het wel even rustig aan doen. Ja, ik wil wel zeggen, als jullie het allemaal zo druk hebben in die 4 dagen tijd, ja, dan moet je toch een beetje rust nemen, denk ik. Je krijgt er ook een ongelofelijke kick van. Ja. En die week daarna heb je ook allemaal weer leuke dingen. Dus dan zijn we zondags bij de opnames van Benjamin Wolf, de Hoogveense speelfilm. Ja. Daar gaan ze een schietscène opnemen. Nou, daar heb ik al ongelooflijk veel zin in. Oké. Okay. Ik bedoel, dat weet ik nog niet eens, maar daar gaan we dus ook foto's van maken. Ja, hij zat al stiekem te kijken van. Mag ik mee? Mag ik mee? Mag ja, ik mee? Ja, maar kijk, ik bedoel, Alexander die zegt tegen mij altijd van, Henk, ga je mee foto's maken? Je kunt het toch mooier als mij. Ja. Dat is ook zo. Maar iedereen is kracht. Ik zet de tekstjes wel bij en hij de foto's. Ja, dat is net zo. Ja, jullie hebben mij Facebook nog nooit gezien, maar dat was vandaag net zo. Ik ben dan op dit moment ben ik asbestsaneerder. En dan kom je op een klus en dan heb je zoiets van, wat ga je daar nu doen? En dan heb je een foto gemaakt en dan denk je, nou, wat voor titel moet je erboven zetten? Het was een uitgebrande woonboot of zo'n cruiseschipje als het ware. En dan heb ik erboven gezet, even een bootje schoonmaken. Het ding is helemaal uitgebrand, even een bootje schoonmaken. De Concordia of is dat weer een ander bootje? Nee, dit is een ander bootje. Nee, zo'n grote boot heb ik nog niet gehad. Dan ben je wel even bezig. Nee, zo'n grote boot heb ik nog niet gehad. Ik ben op dit moment in Zwartsluis ben ik bezig. En daar hebben ze voor een paar weken terug, hebben ze daar een paar van die plezierjachtjes. Die zijn in de fik gevlogen. Maar de Bikkel Club die zorgt wel voor goede bescherming, neem ik aan. Ja, natuurlijk. Anders ga ik niet aan het werk. Nee, oké, maar het is wel belangrijk tegenwoordig. Ja, ja, het zeker weten. Dus nee, dat is voor mij ook het belangrijkste punt. Nou, ondertussen, mijn co-presentator heeft ook al geantwoord. Hij is blijkbaar weer in Nederland. Want hij wenst ons veel plezier. Nou, Frank, ongelooflijk bedankt. En zelf veel plezier bij het beluisteren. Ik hoop dat het goed met je gaat, want ik hoorde dat je met je ziektjes was, Frank. Ja, leuk, hè? Hij zal vast wel weer reageren, maar met deze computers duurt dat even. Ja, ik denk het ook wel. Ja, het is altijd zat met Frank. Dus, nee, maar de mensen, de luisteraars van ons programma ook, die hadden altijd zoiets van, volgens mij hebben die twee een haat-liefdeverhouding. Maar dat gaat, ik heb dan mijn mening, Frank heeft zijn mening. Ik ben groen, hij is rood. Dus zo zien wij het eigenlijk. Dus ja, dat brengt een beetje een leuke sfeer in het programma. Ja, een beetje Johan Derksen versus, hoe heet die andere jongen? Ja, zie je ja, wel, ik volg dat voetbal René van der Gijp. Ja, precies, bijvoorbeeld. Ja, alleen dan net anders. Ja, ik heb een paar keer geluisterd en ik moet wel op lachen, altijd. Ik wou zeggen, Frank kan ik wel niet echt met mijn eerste indruk, zal ik je eerlijk vertellen, dat zijn die twee mannetjes op de balkon bij de Muppets. Ja. Ja, dat is eigenlijk ook een beetje de insteek. Dus dat is wel eigenlijk het leuke aan dit programma. Dus, maar we gaan even weer door naar muziek, want we hebben een muziekprogramma. De tijd vliegt, hè? Ja, het gaat hartstikke goed zo. She walks in and says, come on, let's have it. She brings out the worst you can be. That's a good day for a bad habit. She'll play him like some kind of movie, and then smokes the last of his cigarettes. She's got no mercy for the soldiers, no mercy for the king, no mercy for the soldiers, no mercy for the king, no mercy for the soldiers, and no mercy for no king, no mercy for
decent pocket. She wears her hair like it's a crown. She sees straight through all its cool poses. She'll hold the leash, good dogs stay down. She's got no mercy for the soldiers, no mercy for the king. No mercy for the soldiers, no mercy for the king. There's no mercy for the soldiers, no mercy for the king. No mercy for the king. Oh, there won't be any mercy, not unless you got a diamond ring. Oh, no, there won't be no excuse me. No mercy for the king of everything. No mercy for the soldiers, no mercy for the king. No mercy for the soldiers, no mercy for the king. No mercy for no soldiers, no mercy for no king. No mercy, oh no mercy. No mercy for the soldiers, no mercy for the soldiers. No mercy for the soldiers, no mercy for no king. No mercy. Welkom op onze rondvaartboot hier weer van rederij Kopion. Ik heet jullie allemaal heel hartelijk welkom. Ik ben de reisleider op Twarren. Kunnen jullie geen gewoon Drijns praten, jong? Jawel, maar als je nog eens buitenlanders bij weet, of Duitsers of zo. Hè? Huh? Ja, er is nog één Duitser. Dat is het, die dekker hier. Oh. Kun jij... Ach, kerel, hoe kom je erbij, man? Ik kom uit Twente. Ik ben een textielbaron, dus ik ben gewoon aan het tukken. Oh, dus en je kunt ook wel de rest verstaan. Ja, perfect. Ik spreek het ook helemaal goed. Goed zo. Nou, dan hebben we gewoon weer de adres. Het is namelijk zo, als jullie hier rechts kijkt, dan zie je hier allemaal mooi Drentse weiland. Met Drentse koeien. En als je naar links kijkt, dan zie je ook allemaal Drentse weiland. Nou, hier en daar heb ze al een klein plekje kaal vreten, denk ik. Ja. De windplek is zo kaal, dan kunnen we los met de zweep over jou. Oh. Als je nou weer rechts kijkt, dan zie je links niks. Ja. Chauffeur. Hey, chauffeur. Schipper, ik ben schipper. Oh. Ja. Schipper. Ja. Wat komt de hondenscheur een boord aan? De honden, ja. Zo. Oh, daar ben je uitgang? Ja, daar ben ik nog. Oh, dat Duitse boot. Dat is de Hannelore 3. Hé, hey, groet ze maar even mooi, want denk erom dat ze niet blijft, hè? Want vorige keer ben ze nogal wat lang blijven. Nog je fietsen aan dek? Ja, bestaat. Oh, die wil ze zeker nog naar weer drinken. Beste kerel, daar Gies, hè, daar in de verte, die eenvoudige vent met zijn klompen en zijn pet, is dat nou een authentieke Drentse boer? Nee, man, hoe kun je daar nou bij? Dat is een Amsterdammer. Plastic chirurg. Die heeft hier zijn oude boerderij gekocht. Nou, je moet hartstikke blij zijn dat ze die kocht hebben, maar van die ding nooit kwijt worden. Maar die man, oh, die loopt hier gisteren ook in snoep. Die was gisteren aan brandhengels verpoten en nog heeft ze water. Ja. Oh, zeg, ja? Schipper. Ja? Die kraan de honden zijn, nee, ik bedoelde niet die bierkraan, hoor. Die ken ik wel. Maar ja. Die kraan, wie erop, die hele hoog, dat lijkt wel zo'n grippenstorm. Wat doet die daar?
dat zal ik je vertellen, jong. Wat ze in die 30 jaren met Schuppie voor 6 gulden in de week vlak maakt hebt, dat wil ze nou met miljoen weer verprutsen. Kapitein, wat voor een groot gebouw giet daar langs? Oh, dat loopt daar. Ja. Ja? Maar beste kerel, daar ging achter, hè, dat gebouw met dat rieten dak, hè. Is dat nou een echte ouderwetse saksische boerderij? Oh, nee, man, dat is een bistro. Ja. En wat, een bistro? Ik kan er wel heen dat je uit Twente komt, hè. Mannen, je hebt geen verstand. Dat is een bistro, daar kun je stamppot eten, boord kool en zo. Je hebt met moos, hè, weet je dat ding. En zuur komen met spekjes en stip in het gat. Ja. En dat kun je krijgen voor 65 gulden per maaltijd. Dan zal ze ook nog wat broene bonen hebben, zeker? Ja, en gaan water van alles hebben ze door. Maar dat spul, daar kunnen wij vroeger van niks krijgen. Waarom moet dat dan zo duur zijn? Ja, dat zou ik je vertellen, jong. Dat wordt opdiend op mooi houten plaatje, hè. En hout is hartstikke duur. Ja. Schipper, heeft ze daar ook nog wat aans te eten in zo'n bistro? Ja, ja. Dan kun je ook kaas fondue en zo. En je kunt ook met mijn oudien pot eten, hè. Zoals vroeger. Oh, ja, ja, dom niet even les tot nog eens met de hele kerkeraad. Maar toen is het een beetje mislukt. Ze zat nog wat kloeten in en zo. Ja, ja, dom niet, die zat er al op de promis. Bij een broedjong, die heb ik ook drie maal in mijn uit. Kapitein, dat hele kleine arbeider sushi. Wat is dat eigenlijk? Dat mooie ding, hoor, hè? Ja. Ja, dat is een Chinees restaurant. Oh. Van Wang Snewang. Maar begrijp ik dat dan helemaal goed? Is er dan hier in Drenthe helemaal geen boerderie meer met een natuurlijke bestemming? Ja, natuurlijk wel. Je hebt hier ook wel seksboerderij. Ja. Hier, de hoogste rijderij. Hartstikke mooie seksboerderij met allemaal mooie wijn. Ik zie het. Nou, als je niks ziet, ik denk dat ze even lekker gewoon bent, nou. Ik wil nog wel in mijn bub. Ja. Er is niks zien gebeurd, Bub, je noemt, maar wij zetten de motor al eraan en houden we. Oh, dat is jammer. Ja. Wacht ook niks. Dancing.
is zo'n plaatje waar je niet door kunt blijven stilzitten. Nee, je gaat toch bewegen. Ja, dat leuk, is heerlijk. Dus, maar jouw fotograaf, Henk, die vond het volgens mij wel heel erg mooi dat cabaretier gebeuren heeft er tussendoor. Jawel, je zei zo straks tegen mij dat ik geen Drents mocht praten, maar je luistert met veel humor en je begint te lachen. Dus dat vond ik een rare combinatie. Ja, ik versta het een heel klein beetje. Bepaalde dingen kon ik dus wel meekrijgen, maar voor de rest... Of doe je dat omdat ik dan lach en dat je meelacht? Nee. Nee, nee. Jij ging van ellende halverwege de tent uit. Ik bedoel, ik weet niet waar je het over hebt. Ja, je was er in één keer tussen. Ja, maar ik had hoge nood. Oh. Ja. Nou, daar zitten de luisteraars weer echt op te wachten, of niet hoor. Ja, dat doen wij altijd rond het nieuws. Ja, maar ik kan het nog zo lang ophouden. Oh, oké. Okay. Maar ik ben blij dat hij wel is gegaan, want hier doen dat... Ja, jij zit met hem in een hokje. Dat dus. Bedoel ik maar. Ja, dan is wel hetzelfde probleem, ben ik niet. Dus, of jullie. Nou, ik niet. Straks... Het is wel een aquarium natuurlijk. Ja, maar straks om 10:00 dan pak ik mijn koffer weer in, die doe ik weer dicht en ik loop de deur uit en ik ben weg. Dan ben jij van de ellende af. Ja. Ja, ja. Dus morgen heeft dan diegene die als eerste binnenkomt, die heeft als eerste een probleem mee natuurlijk. Gelukkig is hij zindelijk onderhand. Oh, oké. Hij weet het toilet al te vinden, dus dat is ook al een pluspunt. Ja, ik heb beneden gevraagd naar Toppie. Ja. Waren er nog wel mensen beneden dan? Ja, die stonden te... Oh, oké. Okay. Nee, dan zijn ze nog niet weg. Ik wil al zeggen, normaal zijn ze al rond deze tijd wel een beetje vertrokken. Dus vandaar dat mijn lampje ook steeds knippert, van dan gaat de voordeur weer los. Dus, even kijken, wat nou nog? Ja, gooi er eens een onderwerp in. Ja, ja, dat is ook lekker lastig natuurlijk. Ik vond het trouwens wel een leuk stukje, dat stukje cabaret. Want heel eerlijk gezegd, ik heb 12 jaar in Rotterdam gewoond. Ja. En geloof me, er zijn echt een heleboel mensen daar die hier nog nooit geweest zijn in Drenthe. Ja. En de meest waanzinnige ideeën hebben en ook daadwerkelijk nog denken dat we hier op klompen lopen. Oh ja, maar dat ken ik ook, ja. Nee. Oh, jij kan op klompen lopen? Ik niet. Nee, ik ook niet. Maar ik ken ook mensen in Rotterdam die dat dus echt denken. En ik heb voor een tijdje terug heb ik een keer het tegendeel bewezen. Want dan kom je met een leuke voetbalclubjes in aanraking en dan heb je zoiets van, nou, we mogen de KNVB-beker de finale doen. Hup, er naartoe. En dan spreek je gelijk af met die mensen die je dus kent in Rotterdam. En dan zien ze je en dan denk je, hij heeft helemaal geen klompen, hij heeft geen broekkiel, hij heeft geen petje op. Hij kan zelfs nog normaal praten ook nog. Ja, ik krijg nou wat van. Ik kan hem verstaan. Ik krijg nou wat. Ja, wat heb ik hier meegemaakt in Amsterdam? Ik heb een auto weg en ik had het DR achter op de auto staan. Oh. Ja, daar heb je ook zo'n boerenpummel. En ik op mijn goed Nederlands, ik zeg, wil je wel uitkijken wat je zegt, joh? Hij keek me aan en liep ook zo door. Nou, dan heb jij nog mazzel gehad. Ik heb een collega gehad, die was zo onverzoenlijk. Ja, vind ik zelf. Ik heb zoiets van, als jij ergens naartoe gaat en ze praten een dialect, zorg dan dat je een beetje verstaanbaar bent voor die mensen. We waren in Amsterdam, we werkten daar. En die jongen die bleef maar zo Twents praten als hij maar kon. En al die mensen daar in Amsterdam, ze verstonden op geen een van allen. En ze hadden echt zoiets van... Ja, je wordt op een gegeven moment krijg je een soort plaatsvervangende schaamte. Ja. Ik heb dat nog wel eens in Friesland. Ik spreek de taal, dus wat dat betreft maakt het geen moer uit. Ik begrijp wel wat die mensen zeggen. Ja. Maar als je dan met een clubje van 5-6 man zit die gewoon allemaal Fries praten. En jij gaat lekker in het... En je bent er als enige Nederlander bij. Dan heb ik ook zoiets van, jongens, we kunnen niet in 5 minuten iemand Fries leren. Maar het Nederlands kunnen we wel met z'n allen. Ja. Ga dan over in het Nederlands. Ja, maar dat vertikken ze een beetje. Ja, ik ken het ook persoonlijk, want ik ben een half Fries en een half Tukker. Dus, Je hebt dan net zo'n rare mengeling als ik. Ja, mijn vader die is ooit verhuisd vanuit Leeuwarden naar Enschede. Dus die vond het blijkbaar leuk. En mijn moeder die vond het zo raar dat ik weer verhuisde naar Drenthe. Ik zei, nou, ik wil graag in het midden wonen. Ik zei, dan voel ik me eindelijk thuis. Dus sinds 2008 zit ik hier al. Oké. Okay. Dus dat valt me goed. Oh, mooi. Alleen wel wennen trouwens, mentaliteit in Drenthe. Hoe bedoel je? Stug. Ja, vind je? Ja, heel stil, heel terughoudend. In het begin, en als je eenmaal kennen, dan... Ja, ik vind je dapper, hoor. Ja, ik zit naast Henk, dus ik ben sowieso, kan ik er weinig over zeggen. Voor dat weet ik een tik voor mijn hartjes, maar... valt me Alexander. Drenthe hebben wel een andere mentaliteit dan bijvoorbeeld de Rotterdammers. Ja. En, maar dat zie je eigenlijk door het hele land wel, hoor. Want de Brabanders die zijn meer van joleut en... Ja, klopt. Lekker zuipen. Ja, dat kunnen ze hier in Hoogveen ook wel, hoor. Dat wil ik niet zeggen. Ja, nee, maar de mensen hier moet je echt een beetje leren kennen voordat ze zich eindelijk een beetje open voor je geven. Ja, maar ik denk niet dat we zo bevooroordeeld zijn. We wachten eerst eens af wat we van iemand vinden. Ja. En dan zeggen we eens wat. Ja, dat is precies wat wij bedoelen. Ja. Hè?
Lekker met z'n tweeën tegen één, hè? Ja. Geeft niks. Mag maar, allemaal. Ik kan net zo doen als bij Frank, hoor. Dan doe ik gewoon zo. En dan kan hij wel wat zeggen, maar dan horen we hem niet meer. Heerlijk rustig. Wat zeg je? Ja, daar was ik al bang voor. Dat geint je eigenlijk dus met Frank ook altijd uit. Want dan zegt hij bepaalde dingen en dan ben ik het er niet mee eens. Dan doe ik gewoon zijn microfoon dicht en dan ga ik gewoon lekker alleen door. Ja, dat is, Frank, dat weet je dus nu. Ja, dat weet hij ook wel. Dat weet hij. Want ik vertel het hem dat ook. Want dan heb ik zoiets van, haha, doe er maar eens wat aan. Maar dat werkt wel. Ik vind het trouwens wel dapper dat je durft te zeggen. Maar het is wel zo, die mentaliteit kwestie in Nederland. Als hier maar het in zo'n heel klein landje. Ja. Echt al allemaal verschillende cultuurtjes zijn. Ja, nee, maar het valt mij ook op. Ik heb kennissen in Groningen. Echt overal heb ik ze wel zitten. In Gelderland, Brabant, Limburg. Ik heb ze overal wel zitten. En elke keer merk ik je toch weer dat je in een ander gebied komt. Ja, maar het is alleen niet in het gebied. Als je op een gegeven moment... Alexander en ik, die zijn dan in april begonnen met de Hoogveen Online. En dan kom je op een gegeven moment bij de lichtjesparade. Tikt er iemand op die schouder. Ja. De burgemeester. Ja, en dat is ook een Turker. En ik zeg tegen hem, dag Henk, ik zeg dag Karel. Nou, en dan begon hij ook over de ditjes en datjes te vertellen. Ja. Nou, en dat bedoel ik. Ja, hij zal nou op dit moment denk ik een beetje minder vertellen. Hij is niet zo van de ditjes en datjes op dit moment. Nee. Ik wil hem toch als hij het hoort, toch van deze kant beterschap wensen. Ja, dat wensen wij hem eigenlijk elke week wel. We proberen via jullie site en via Regio Hoogeveen, proberen we allemaal wel een beetje de informatie van hun kant ook te krijgen. Het gaat een stapje voor stapje beter is het op dit moment. En we hopen natuurlijk vanuit dat dat doorzet. Ja, natuurlijk. Maar het is natuurlijk ook niet niks, hè. Een hart eruit halen en een nieuw hart erin zetten. Dat moet een lichaam allemaal maar even verwerken. En vooral psychisch. Mijn moeder heeft alleen maar een open hartoperatie gehad. Maar psychisch is dat vaak nog moeilijker dan lichamelijk. Oké. En dat komt zeer waarschijnlijk omdat je letterlijk even dood bent. Op het moment dat ze dat hart weghalen. Ja, maar je hebt dan niks. Adem je even niet, ben je even dood. En daarna ga je dus weer leven door de hart-longmachine. Ja. En dan krijg je dus nog een zo'n momentje. Het is natuurlijk fantastisch dat het kan. Maar het doet psychisch gigantisch veel met je. Ja, ik vind het ook knap, hoor. Want ze, hoe oud was ze? 18, 19? 18. In die taal. Ze is nu 21 geworden. Oké, en dan haar kan nog iets jonger geschat trouwens. Dus, ik vind het netjes. De ene keer, ik vind het mooi dat de familie het zo netjes bijhoudt en dat iedereen het eigenlijk kan lezen die er interesse in heeft. Ja, nee, dan krijg je de discussie, hè, van wat Frank een aantal weken geleden zei van ja, moet iedereen dat nou weten? Ja, ik heb dat op een gegeven moment ook wel eens een keer als commentaar gehad van iemand van ja, waarom schrijf je wel over de familie Lohuis en waarom schrijf je niet over Jan Jansen uit de Brederoostraat, ik noem maar wat. Ik weet niet of Jan Jans in de Brederoostraat woont. Ik weet niet eens of er een Brederoostraat is in Hoogeveen, eerlijk gezegd. En Jan Jansen weet ik wel, want die staat hier net voor mij. Oké, maar... Die heet Jan Jansen. Nee, maar goed, mensen die hoge bomen vangen, veel wind. Ik bedoel, zou jou wat overkomen, dan zal dat eerder bij ons op Hoogeveenlijn staan. Ik hoop het niet hoor, jongen, maar dan als het iemand is die hier toevallig langs loopt. Dat is gewoon zo. En ik vind het wel heel erg dapper dat de familie juist in Hoogeveen... maar ook hun vorige woonplaats Hardenberg en eigenlijk de hele familie op deze manier op de hoogte houdt. Ja. En ja, dat heeft er denk ik ook wel een stukje mee te maken dat niet iedereen gaat bellen van burgemeester, hoe is het met uw dochter? Ja. Want dat zou denk ik ook niet de bedoeling zijn. Kwam de burgemeester niet uit Haaksbergen? Haaksbergen. Ja, je zei Hardenberg, ik denk dat. Ja, dat is een land waar ik weer heel weinig vanaf weet. Ja, kijk, daar weet ik dus wel meer vanaf. Ik denk aan die andere burgemeester, denk ik. Peter Snijders, die is naar Hardenberg gegaan. Oh, dat zou kunnen, ja. Ja, nee, dat weet ik, want daar schrijven we ook wel eens over. Want ik weet onze vorige burgemeester, want die heb ik dan ook nog gekend. En die goede man, die komt dan ook weer uit Twente weg. Die kwam uit dezelfde plaats. Nou, dat is... Oh, dezelfde plaats als jij of dezelfde plaats als deze? Nee, dezelfde als deze. Ja, ik zit me net af te vragen, wat doen al die tukkers hier toch? Maar ze vinden het toch blijkbaar mooi, Drenthe? Ja, blijkbaar krijg je hier een beetje de rust en dat krijg je bij ons niet. Dat zou zo kunnen. Nee, dat is echt zo. Want als dat geloof ik direct. Maar als jij, het goede voorbeeld, als jij hier op straat loopt en je zegt mooi tegen iemand die je niet kent, zijn ze stil, lopen ze door. Ja. Doe je dat in Hengelo of Enschede of Oldenzaal, Haaksberg, maakt niet uit. Je zegt hoi, dan is het hoi. Ze zeggen altijd wat terug. Ja, dat zie je in Koekang ook hoor. Daar roept iedereen ook handje omhoog, handje omhoog, handje omhoog. Maar ja, het is ook iets kleiner daar. Ja, ik denk dat ons kent ons. En dat is hier toch minder.
Het is toch wel net hoe als je opstelt, hoor. Ja. Ik ben zelf conciërge van de brede school in Hogeveen. Maar als ik die kinderen hier in Hogeveen heb, het zijn de tempo-passage, je vader ook, dan is het direct spontaan. Die zit bij ons op school. Die is conciërge. Maar dan kennen ze je. Ja, maar het is met net een omgangsvorm, hè. Ja. Kijk, ik bedoel, als je mensen knap kent en je hebt dan op een gegeven moment zoiets van, ik laat me zien wie ik ben. Ik heb dat dankzij Hogeveen Online ook heel sterk. Ja. Ja. Ik ben laatst avonds bij Harm en Rolf geweest. Nou, dan kom je daar binnen in de tamboer. Oh, je bent van Hogeveen Online. Kom maar verder, joh. Ja, dan laat je 2-3 keer je zien. Maar als je laat zien wie je bent, dan is dat... Dat is een Drent eigen. Hè? Ik kreeg hem ook moeilijk mee naar deze uitzending, hoor. Want hij wou eigenlijk liever naar de tamboer. Ja, ja. Hij is er al niet mee eens, dat horen we ondertussen wel. Nee, wat dat betreft zijn wij net een beetje Frank en Roy. Ja. Ik bedoel... Ja, dat is toch leuk. Dan houdt de spanning er een beetje in. Ja. Maar kom je niet van mijn fotograaf, hè? Nee. Oh. Nee, maar dat is net zo met Frank, hoor. Want iedereen die denkt dan ook die haat-liefdeverhouding, dat wij dat altijd zo hebben. Maar als wij buiten de uitzending zijn, dan kunnen we heel goed met elkaar samen. Maar zo gauw als dat ruitje ertussen zit, dan is het een hele andere strijd eigenlijk die wij aangaan op de radio. Dus dat is eigenlijk altijd wel leuk. Ja, maar het moet ook een beetje spannend. Ja. Want mensen hebben er geen plaatjes bij op dit moment. Nee. Nee. Mensen kunnen morgen misschien... Ik heb ze wel gemaakt, twee... hoor, Alexander. Daar was ik al bang voor. Morgen 1 of 2 plaatjes bij ons dan. Ja. Maar normaal gesproken, je ziet gewoon niet wat er in zo'n radiostudio gebeurt. Nee, en dat is denk ik ook de kracht van de radio. Dat vind ik zelf. En mensen die kunnen zelf een idee geven van hoe ziet die presentator eruit. En ja, als je mij ziet op mijn Twitter en overal waar je me maar ziet, altijd van die rare afbeeldingen. Hm. Ik heb nooit een normale afbeelding. Maar die op Twitter, daar heb ik de koptelefoon, heb ik voor mijn ogen. Ja, nee, maar dat was op dit moment natuurlijk ook zo dat ik hier binnenkwam en er zat een zaaltje vol met mensen en ik denk van ja, welke ik moet hebben, daar heb ik geen flauw idee van. Nee, maar ik wist ongeveer hoe laat je kwam, dus ik denk... Oh, je stond al bij de deur. Nee, ik stond in de keuken. Ik heb mijn favoriete dingetje en dat komt er ongeveer zometeen over een paar minuten weer aan. Ja, dan kunnen wij even een sigarettenpauze gaan inlassen. Ja. En Frank die heeft mij daar al eens op gewezen van, Roy, kondig dat nou niet te veel via de radio aan, want ze willen juist mensen van het roken af hebben. Ja, ik zeg maar, waarvoor moet ik erom gaan liegen? Ik zeg, het is toch geen misdaad? Nou, je zou het bijna gaan denken dat steeds meer een misdaad wordt. Ja. Want we worden steeds meer in het zogenaamde verdomhoekje gegooid. Ja, dat is wel zo. Maar... Het is ook zielig als mensen buiten voor een deur staan te roken. Ik bedoel, heel snel. Vroeger, dat zei ik net nog tegen iemand, vroeger zat bij ons gewoon de docent, of de meester noemde je dat toen ook nog. Ja. Die zat gewoon zwaar galoazes te roken in de klas. En dat was niet eentje, dat was niet tweetje, dat was gewoon een hele dag pakkie. Ja, dat kan ik me ook nog wel herinneren. Hadden we een meester Meijer op school. Die man die rookte seelt een pijp. Nou, dat was een heerlijke aroma geur. Nou, op een gegeven moment was hij ermee gestopt. En dan zeiden we van, goh, steek nog eens een keer een pijp op. Henk, gooi wou net even een momentje voor zichzelf. En dan begin jij met ouwe hoeren. Nou, het maakt allemaal niet uit. Gooi hem er maar in, Roy. Wij gaan naar de laatste plaat van dit uur. En dit is Nights in White Satin. Oh, die is heerlijk. Die is heerlijk. Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Beauty I'd always missed with these eyes before. Just what the truth is, I can't say anymore, 'cause I love you. Try to tell me thoughts they cannot defend, just what you want to be, you will be in the end, and I love.
Radio Hoogeveen, het station voor de regio. Te ontvangen.